aan de deur komen? Echt niet? Nee, Geen enkel idee. geen enkel idee. Loopt u maar even mee, Allee dan. want ik neem aan dat jij hier woont. Ik woon hier. Nou, je wordt met de oren. Jazeker. Oftewel, Badse gezicht, zei Stig net, hè? Wat ze gezegd. Ja. Nee, vind hem dat ik heb dat eigenlijk met mijn ja, nichtjes en neefjes en zo. Ja? Daar zag ik vroeger altijd tegen van vod met de oren. Ja, dat wordt zo gezegd. En op een gegeven moment, toen ik 65 ben geworden, mijn jongste broer, die had ergens dat zien staan. En die heeft dat toen gekocht, heb ik toen cadeau gekregen voor mijn verjaardag. Dan moet je dat toch wel heel druk gezag hebben in nog leven. Ah, dat denk ik. Ja. Dat is iets wat onlosmakelijk met ug verbonden is. Ja, ja, Vod met oeren. vod met de oren. En als je vod met oeren tegen iemand zegt, wat bedoelt je dan precies? Ja, Onneuzelen? ongeveer zo gaat ja. Ja, Want zo gaat- de vod met oeren in het Heulands zeggen ze dan wel eens blote billen gezegd. Hè? ja. Dus ik was eigenlijk heel benieuwd, weer de deur zo openmaken. Ik zeg niks. Het billen gezegd, zeg. Ja, dat is wat te zeggen. Ik heb het niet gezegd. Nee. Ik Dat is gedacht. ja, ik heb het gezegd, maar niet rechtstreeks tegen oog. Nee, dus veel nog niet beledigd. Nee, maar zeker. hebben ze de bal nu teruggekaatst richting Ug? Je ziet zelf een vod met oeren. Nee, ja, op een gegeven moment wel. Hè. Maar dan zien dat kleinkinderen en die durven dat dan Die niet. durven dat. Die durven dat niet naar de nonken. De nischekes en de neefjes. Ja. Ja. Prachtig woord. Een van de mooiere Limburgse woord vind ik dat. Nischeke. Deze keer. Ja. Ja. Net zoals Wichter in Wiert en die In kanten. Weert die kant, ja. Nischeke is ook echt iets van, hey, prachtig woord. Hey, wat wordt gaan doen? Ja, je gaat aan het klommelen van alles. Hè. Aan het knommelen. Ja. Heb je hoeft geen nummer te werken? Jawel, maar ja, ik ga klein dingen aan doen omdat ik eigenlijk ziek thuis ben, dat ik zo zeggen. Wie kan het? Schouder versleten. Hoe zou ik het zeggen? De goede schouwer wordt alles mee dood? Of de Meestal andere? wel, ja. Dat rechts ben, hè. De rechterschouder. Ah, Ja. heeft dat iets te maken met zwaar werk wat je altijd Ja. gedaan hebt? Ik heb 34 jaar met gasflessen gesleept. Word je dan nog een paard met zo'n grote vrachtwagen met Ja. allemaal gasflessen erop? Ja. En overal bij particulieren eigenlijk gasflessen. Die moet er zoveel, die moet er zoveel. En je hebt die posten bij. Dus, en van hier tot Venlo. Ik zie ze nog wel eens rijden, Ja. maar rijden die nog langs particulieren? Volgens mij niet meer. hè? Nou, de particulieren moeten het eigenlijk op die post gaan halen. Ah, oké. Ja. Dus, 35 jaar. ja, Wel met veel plezier. altijd. Ja? Ja, heel erg. Ja, er was op een gegeven moment nog kinderhoes bij de klanten. Hè. Tasje koffie, Jo. even een preutje. Ja, Ja. dus. Daar zou je tegenwoordig sowieso geen tijd meer voorzien, denk ik. Of wel? Als je nog op de Nee, vrachtwagen zou zitten. nee. Weinig eigenlijk. De kind is veel veranderd eigenlijk in al die tijd. Met zo laat beginnen, zo laat pauze, zo laat stop. Continu gebeld weer, hè? Ja. Hè, met de mobiele telefoon. Ja, en dan die nog en dan die nog en dan, ja. Als je een beetje in de buurt bent bij die klanten, dan maakt dat niet zoveel uit. Hè. Dan kunnen ze die metpakken. Ja. Ik huur van veel chauffeurs, vroegere chauffeurs die op de vrachtwagen hebben gezeten, dat ze voor geen geld meer tegenwoordig nog op de weg zouden willen zitten. Omdat het allemaal zo druk is Dat is geworden. één grote ellende. Gewoon één grote ellende. Boeten het geen tot ze dus, veel maken maar 80 rijden en dan ben ze voorzichtig. De reis met gevaarlijke stoffen, ben ze extra voorzichtig. En dan heb ze van die idioten die gewoon de pas afsnijden. En dan moet ze vol in de remmen gewoon, anders is het prijs. Dus Ja. zo gaat dat. Heb je er nooit over nagedacht? Dat, Nee, je met, nooit. dat je met een enorme riende bom op paard wordt? Nee, wel vaker op aangesproken, maar zo van hè. Maar verder, ik heb daar nooit zelf bij stilgestaan. Wat zei je dan als mensen erover begoosten? Nee, Ik begin ik er heb maar ook over. Ja, maar dan had ik zo gehad van ja, ik heb er nooit bij stilgestaan, dus prima.
moesten natuurlijk wel allemaal papieren verhalen, denk ik. Hè? Zeker, gevaarlijke stoffendiploma. Je moest chauffeursdiploma hebben. Je moest, ja, van alles moest je erover hebben. Was dat voor ook vrij snel duidelijk van ik wil op de vrachtwagen gaan zitten? Jo. Dus, Iets van toes meegekregen ook? nooit. Nooit? Ik ben meubelmaker, ik ben timmerman. Dus eigenlijk iets wel anders geleerd. Ja. En uiteindelijk op de vrachtwagen terechtgekomen. En wie ging dat? Ja, eigenlijk ook een beetje doordat mijn vrouw met getrouwd was, die was van een olieboer. Ah, oké. Dus Van- dat zodel in de brandstoffen. Ja, en zodoende ben ik daar op de vrachtwagen terechtgekomen. Oké. Met getrouwd woord. Nee, Ja. nee, meer dus. Nee, nee. Nee? Hoe trein gegaan? Ja. Oké. Je huurt ook bij het leven soms. Ja, hè? ja, soms wel hè. Als het niet geeft, geeft het niet hè. En dan is het verstandig om uiteindelijk te gaan. Ja. Nog een nieuwe liefde gevonden dan nog? Ja, maar hij heeft ook niet veel stand gehouden. En nu alleen? Alleen ja. Ja. Hoe is dat? Ik vind dat prima, ik vind dat goed. Geen verveeldig niet. Nee. En van geen last. Gewoon lekker die eigen plan trekken. Zeker. En er zit toch nog wel een beetje timmerman in, hè? Ja, ja. Hey? En dan- Kijk, ja. geweldig. Ja, Normaal zit hij hier. Hè. Oké, Zo, ja, zeker. zo moet dat hè. Ja. Maar ja, goed. En meten is weten, hè? Ja, Maar het tummert je nog keer wat? ja zeker. Maar je kunt meestal niet veel ervan hè. Als met het werk en dan. Ja, en met de schouwer? Ja. Ja, ik heb dat sinds afgelopen jaar, eigenlijk eind afgelopen jaar. Wat kennen ze er nog aan doen? Weet ik niet. Ze zeggen het ziekenhuis versleten. Ja, maar als een versleten knie is, krijg je een knie. Ja, ik ben hier nog mee bezig, dus. En is het slijtage aan kraakbeen en zo? Het Ja. bot of spieren of pezen? Ja, dat weet ik ook niet precies, want ze zeggen ze zoveel en die doktoren die spreken met zo'n geleerde woord, die kennen we niet. Oh, dat wordt niet ondertiteld? Nee, Direct, we niet, terwijl ze- oh. niet direct ondertiteld, nee. Als ze dan geest, dan zeggen ze ja, het is versleten. Ja, klaar, wat moet ze maar doen. En dan ben ik nog verder aan het gaan. Oké. Dus Dus je neemt er geen genoegen nee, mee? neem er zeker geen genoegen mee. Terwijl ze op een gegeven moment toch weten wat er aan de hand is. Hè. Want Ja. je hebt toch een draaglijke pijn elke dag. Pienstillers. Ja, maar dat zit niet op. Je gaat wel pijnstillers pakken, maar dan heb ze geen pijn. En ik ben iemand zit eigenlijk nooit stil, dus dan geeft ze toch weer te veel doen. Mhm. En dan, ja, als de pijnstiller dan is uitgewerkt, dan weet ze het. Maar helemaal bewegen is denk ik ook niet goed. Hè? Moest blijven bewegen, dat hebben ze ook gezegd. Hè. Je moet ook van alles proberen te doen. Hè. Ja. Dus, ja. Hebben ze er al, want dat huur ik wel drukker bij schouwers. Mensen die schouderproblemen hebben, dat ze er een spuit in zetten met cortisone of weet Ja, ik ik veel wat. geloof dat dat nu de volgende stap wordt. Maar ja, als dat 3 maanden hulp, wat is er nou? Ja. En moesten dan de rest van de leven eerder 3 maanden maar een spuit gaan pakken. Ja. Dus dat werkt niet. En God je dat nou verder opzoeken voor een second opinion? Wie is dat nu? Ja, nee, ik kreeg nog een oproep van het ziekenhuis voor orthopeed. Hier in Maastricht. Ja, denk ik wel, ja. Ja, misschien wel opereren. We weten het. Maar je ziet wel bereid om door alles aan te doen. Ja, ja. Ik heb eigenlijk ook het meeste uit eigen initiatief ben ik al bij therapeut geweest en ja, het helpt niet. Niks geholpen dus, ja. Trouwens, het is een fantastisch huis, hè. Jazeker. Stamt uit 1714. Toch niet toevallig het elderlijk huis ook? Van opa en oma. Van opa en oma. Dus het is Ja. wel echt een... Het zit in de familie, ja. Het is in de familie gebleven. vanaf het begin in de familie geweest? Hoe dacht het wel, ja. Ja, het is fantastisch. Ja. Want ik heb dat eigenlijk gans opgeknapt. Hè. Want ik heb, doordat het zien moeren van allemaal mergelen, hè, dus 40 dik, en dan heb ik een gans nieuw binnenhuis ingebouwd. Met spouw en alles voor de volgende zo. Ja.
Dus ik heb vensterbanken, dat is juist wel. Hè. Ja, dat 50, 60 breed. dat zien van die ouderwetse vensterbanken. Daar kon ze vroeger op kon zitten met een paar kussens. Ja. Ja, en de vod met hoeren, hè. De vod met hoeren. Ja. Ga je het over de nichtjes en de neefjes? Heb je zelf ook kinderen? Nee, Nee. niks. Dus je zit hier in nog een uppie? In mijn uppie, ja. Ja, maar je verveelt niet. Nee, Altijd bezig. altijd bezig. En dan is ze s'avonds moe en dan valt ze vanzelf in slaap als ze voor de kat zit, hè. Dat wil ik nog vragen. Nooit je er zelf over begint, kunt je ondanks de pijn kunt je wel een beetje fatsoenlijk slopen? Tjeet. Ah. Maar ja, dat zien die pijnstillers weer die dat... Ja. Maar dat scheet wel. Dus verder slopen dan pil. Moest dan wel, ja. Ik zal ook geen schouderkloppen doen. Maar ik wens ook wel het allerbeste. Ja, dankjewel.